het lijkt me eigenlijk het beste als iedereen gewoon die de ambitie heeft om die vijf rondes te gaan lopen. Iedereen die dat in zijn hoofd heeft nu, dat die gewoon om 9 uur morgen start. Nou, wat belangrijk is om te weten, is er liggen 7 boeken op de route. En je mag in een buidel graaien, dan heb je een nummertje wat je eruit trekt. Dat is je bladzijde die ik terug kan zien. Hey dames en heren, we gaan over een kwartiertje, op mijn klokje, gaan we beginnen de wedstrijd. Hier wordt dit is de start-finishlijn. Nicole heeft dadelijk een aantal nummers voor iedereen. Gaat Nicole even uitleggen? Boek. Ja. Oh, ik heb een leuke, ziek en gezond. Aan het einde van de weiland aan weerszijde staat links een dikke boom. Achter die boom ligt het laatste boek. Ja, ik had al zo'n idee. Toen vroeg ik nog aan Renske van hoeveel hebben we nou gehad? Ik dacht dat we de 4 hadden. Toen zei je 5. Ik dacht, 5? Oh ja. We hebben het boekje 5 wel gezien, maar... Oh, maar dan moet ik even weer omschrijven en kijken welke we dan hebben. Hebben we dan misschien 4 gemist? Allemaal gedisqualificeerd. 2. Ja, nou ja, dan houdt het hier op. Ja, nou dat was het. Helaas uit dit dingen. Nee, dat is niet zo nummer 6. Het is nummer... 5 of nummer 4? Ik denk zeker 4 hebben we nog wel gehad. Oké. Okay. Nou mensen, we hebben allemaal alles. Twee. Wat te eten.
Ja, hebben we lekker pizza gemaakt voor ons? Of lekker half kippie? Zal wel lekker wezen. Zo, vind je het leuk? Ja, het is wel heel spijtig, weet je, want de puristen die zullen altijd zeggen van ja, je hebt wel die 160 gelopen, maar je hebt niet alle bladzijden. En dat zal, weet je, dat zal altijd herhaald blijven. Dat is wel heel zonde eigenlijk. Door Mich zal ons dit altijd worden nagedragen, denk ik. Hey! Super! Oh, wow. Ik wil dat een boek meenemen. Zo kunnen de anderen niet iets vinden. Die was aan het museum. Heb je een nummer? Ja. Meiken? Misschien. 13! 13, Mick! Ja. Hey, wij zijn echt keifris nog. Ja. Ja, ik had het net helemaal niet moeilijk. Nee. Daar, Trebbie. Nee, lag je onder. Op naar de pasta en naar een biertje. Daar hebben we wel zin in. Ja, daar komen ze aan hoor. Woehoe. Oh, godver, is het kapot ook of niet? Ja, ik heb hem kapot gemaakt. Oh. Nou, we zijn nu op de helft, hè? En nu begint het pas. Ja. Leuk dat je gelijk hebt. Nu gaat het pas beginnen. Nou, ik ben 100 kilometer ook, hè? Bij 60 kilometer ben je pas op de helft. Ja. Maar we waren de weg daar net even kwijt. Ah. Dus dat is een beetje vervelend. En Jan heeft het een beetje gehad. Nou, een bak koffie. Ja. Ik weet niet waar we heen gaan. Daarheen. Laten we daarheen gaan. Nummer 4. Maar ik weet niet wat de restaurateur ervan vindt. Als we nog voor een ronde gaan. Ik hoop dat ze het verbiedt. Sorry? Ik hoop dat ze het verbiedt. Ja, dat dacht ik wel. Hé, hoe? Tip, hè? Dat wel. Wat ben je? Wat ben je? Wat ben je?
Nou, zet hem op eens, Jan. Laatste rondje. Il a couru, je sais pas où, mais il a couru quoi. Assieds-toi. Non, j'ai beaucoup marché. Hein? Assieds-toi. Attends, je retire d'abord mes choses. Ja, tikken man. Allee. Zo. Zo. Goed gedaan, jochie. Dat is geweldig. We hebben een tijd. Dat is geweldig. We hebben een tijd. 14:57. Ik wilde net onder de 30 uur finishen. De laatste 2-3 kilometer was zo'n rush. Echt gewoon. Kicken. Ik had nog zoveel over en echt volle vaart overal naar beneden en omhoog. Oh, fantastisch. Maar ik heb wel uiteindelijk 151 kilometer geklokt. Dat komt denk ik wel. Alleen met. Nou, het is denk ik iets te weinig, want het rondje was iets meer dan 30 kilometer. Dat was echt kicken. Was het goed? Ja joh. Het was echt alsof iemand de handrem er vanaf haalde. Ja. Geweldig. Geen centje pijn. Ja. Ik heb een blaar onder mijn voet zitten. Mijn beide kleine tenen zijn beurs. Ja. Die zullen wel zwarte nagels krijgen, denk ik. Let op damage. En misschien zit er ergens anders nog wel iets, maar. Ja, hij heeft echt pijn. Oei. Kon ik wel zien dat het echt gewoon niet zomaar een pijntje was. Strippen? Ja hoor. Oh jongens. Bikkel. It's been a long day. Yeah. Ja, ik kon even niet blij zijn, jongens. Sorry. Nee. Ik ben lekker even niet blij. Ja. Appels en ijsje. Dat is die pingrentie. Ja, ach. Morgen lach je erom. 15:25 maken we. 15:25. Nee, ik moet even opschrijven, want Nicole. Zeg maar niks eigenlijk. Ja, weet je, dit laatste stuk is allemaal peanuts. Maar op een gegeven moment dan. Ik zei van nou. Ging die afdalingen nog een beetje? Ik zeg ga maar, weet je. Ging die afdalingen nog een beetje? Nou, ging ook niet meer. Nee. Het ging gewoon niet. Weet je. Vanavond geslapen, nog twee pijnstilletjes. Wat is er met Renske en Jan? Hey! Ja! Super! Graaf! Klaar! Ik hoorde dat je op een gegeven moment hier aankwam en dat je een beetje zagrijnig keek. Ja, de vierde ronde was echt zo waardeloos. Ja. Bijna 7 uur over gedaan. Ging helemaal nergens meer op. Nou, eindig ik moest verder voor eens. Struiken, dan weet je echt helemaal doodziek van. Dat blijft je achterhangen.
tristesse, el tiempo queda, y las luces brillan más allá.